Redbad komt als lidsjonkje met van zijn heid naar een Fries dorpje daar. En gewoon weer onder het normale volk. En dan moet er een kerel worden. Zijn heid stuurt hem eigenlijk naar een dorpje van nou, dan mag maar even kerel maken worden. En hij komt dan in een dorpje, daar is ook nog een jonkje van zijn leeftijd, Hadegrim. En eigenlijk van het moment in ben dat de beste vrienden, bloedvrienden, stalkers van elkaar. En op jonge leeftijd beginnen ze al plannen te smeden van hoe ze Friesland groot krijgen kunnen. En ja, jaren later inderdaad wordt Redbad koning en Hadegrim die helpt hem bij zijn strijd om Friesland groot te krijgen. Man, weg in. Ons in. Reis. Ja, dank u. Meisken, de koning gaat voort. Ja, is de koning gaat voort. Kom op. Zwaai die man uit. Koning. Ons in. Dat jat mij om mij varen. Ons in. Koning. Dank u. Koning. Doe. Doe jongen. Ik zeg dan net eerder verder als een wiere kerel best. Mag ik die sweaters in? En tegenwapen, Maaikes? Je wist, zorg. Sonny zou ik wel gaan willen. Tjadgrim wat is te maken van Ierkebim dat ook het ijs van tunerslijnmenu's. Iets insteek. Hij stoot net een zwart mijn om. Vergetten, ik ben zie wat litten. De beste zwitvochter onder het hof. Hij leert het mij. En ik moest maar een framfjochtje maast. Kom, wat dorst. Wie zal het Tjadgrim vregen of er nog iemand wil? Je het houdt bij de roes. De mensen zullen zien hoe die jongens in die tijd zeg maar, ritueel inwijd waren. Een rietenpassage van jongen naar man. Dat krijg je direct te zien. Dat is echt behoorlijk spectaculair. En de tweede helft van het bedrijf dan is het meer dat ze dus volwassen zijn. En dat Redbad dus in conflict raakt met zijn hart. Zijn hart is al behaard en hij is nogal progressief in dat opzicht. En dat jouwt een conflict en dat had alle keer slimme gevolgen echt wel. Want dan begint de bloedvriend van Redbad, Hadegrim, dat is het jonkje wat er in de kundekamer is in Island hier. Die gaat eigenlijk een bepaalde rol in spelen. En ja, misschien ook wel een kwalijke rol zelfs. Eigenlijk is het verhaal het is natuurlijk hartstikke lang lien, maar er zijn heel veel aspecten wat Juwet de Dijk nog steeds actueel is. Het geloof, religie, maar ook romances, liefdes die het net kennen, maar eigenlijk wel graag willen. Het zit al hier in het steek. Het zit er al hier in. Ze krijgen het al hier te zien. En ja, het is gewoon een geweldig spektakel op zich. Zit er maar nooit te leiden? Nee. Wie net? Het is alleen nog... Dat is mij onheilig. Mijn zuster denken. Die kon ik zo blijven wijzen. Ah, een skymerk van het laag. Atheist? Dat is wat ik jet ha. Ja, hè? Wat hast je nog meer? Van alles. Dat is een protte goede vrouw. Meer is dat denkst. Oud Gilleson. De beskeningszoon van de Friese land. En mij de tijd, als het volk het wil, bestoot de koning. Dat betekent dus noordstema's voor het welwezen van alle mensen. Gewoon zijn opjeften. Maar ook voor de goornoer has een grote verantwoording. Want als koning bestaat de heegste goorneman. En als lieks aan Noordsteen voor het oude leeuwen dat leven en deer verenigt. De boon van God en mensen. Als koning moest over liekwicht zwargen. Dat is het witte matten, dat het hudde net bestaat zonder het zefte. Het sterke net zonder het zwakke. Dat zwierte de wattel is van het lichte. En dat jaan enkel is om weer ontvangen te worden. Begrijp je dat? Ja. Vannacht ben ik de godinne en Do de God. Together binnen wij één. Alleen een zak in een vrouw bestaan en een bestendige worden. Via tot neer. Redbad dat is eigenlijk initiatief weer te vernaaien. Wat de huid eigenlijk wat behouden wie. Is Redbad dat net. Die zet meer alle mogelijkheden in die tijd om het loon naar een oor pijl te loeken eigenlijk. En vooral economisch, maar ook als het door infrastructuur gaat, als het door de geestelijke kant van de zaak gaat, dat het door wetten die tegelijk schakelen. Dus eigenlijk weer het een vernaaier.